van Schayk is denk ik een van de meest bijzondere kunstenaars die ons land kent. Hij is niet alleen een geweldige danser geweest, hij is ook een bijzondere choreograaf, een beeldend kunstenaar. En als ontwerper heeft hij natuurlijk vele balletten voor het Nationale Ballet ontworpen. En daarmee heeft hij een unieke positie, niet alleen in ons land, maar in de hele wereld. Toer heeft als danser en choreograaf een enorm begrip voor dansstijlen. Dat is niet vanzelfsprekend. Hij is een ontwerper voor de grote romantische balletten, zoals het Zwanenmeer. En ook voor de hedendaagse werken. Hij is een hedendaagse ontwerper. En die combinatie is zeldzaam. Hij heeft een ongelooflijke wil tot scheppen. Elke dag lijkt hij in staat om iets te maken. En op een onverwachts moment kom je bij hem thuis en heeft hij een heel nieuw schilderijtje aan de muur hangen. En je vraagt, wat is dat? Ja, zegt hij, dat leek me een aardig plekje voor een oud Hollands schilderijtje. Maar ja, ik heb het maar zelf gemaakt. Om dit seizoen te starten met een nieuwe creatie van Toer van Schayk is echt een speciale ervaring. Om elke dag met een kunstenaar, een choreograaf als Toer te werken is enorm bijzonder. Hoe hij zijn ballet vertaalt met zijn tekeningen in zijn schetsboek. Is echt een van de meest unieke werkprocessen die ik ooit heb meegemaakt. En om zijn ideeën en tekeningen in dans en emotie waar te maken is echt een heel speciaal gevoel. Toer was heel perfectionistisch. Als hij met de maquette kwam, dan wilde hij ook echt dat we het precies zo maakten zoals hij dat bedacht had. Hij kwam vaak kijken en gaf ons ook aanwijzingen. En vaak schilderde hij ook mee. Rudy kon niet zonder Toer en Toer kon niet zonder Rudy. En balletten wat wij hebben gezien en meegedanst, zonder samenwerking van Rudy en Toer tezamen, waren ze nooit geweest wat ze zijn. Wat bijzonder is aan Toer is zijn enorme toewijding aan ons gezelschap, al bijna 60 jaar lang. En zijn grote liefde voor zowel het dansvak als de historie daarvan. En sowieso ook voor de historie van de kunst. Al zijn ontwerpen zijn doordrenkt van een enorme kennis en aandacht voor details van het verleden. En tegelijkertijd maakte hij steeds nieuwe eigen dingen. En die combinatie is echt ongeëvenaard.